Nu de zon volop schijnt, kan zonnebrandcrème natuurlijk al helemaal niet meer ontbreken. Je smeert natuurlijk je hele gezicht onder met dikke lagen zonnebrandcrème om huidbeschadiging te voorkomen. Maar er zijn onbewust vaak een aantal plekken die je vergeet. Zoals bijvoorbeeld de rand van je haar en je ogen. En juist door daar niet te smeren, krijg je last van huidverslapping en rimpels op plekken waar je het dus niet wil. Dus we gaan even kijken, hoe smeer je je goed in? Onder je ogen is zo'n plek die je makkelijk vergeet, maar echt enorm belangrijk is vanwege de dunne huid. Dus daar breng je wat aan. En vanuit daar doe je eigenlijk je wangen. Helemaal tot aan je kaaklijn. De hals komt zo meteen. Mond, rondom je mond. En neem ook gewoon je lippen mee. Je neus. En vooral ook het puntje van je neus en deze kant van je neus. En neem dan gewoon ook nog weer een stuk van je bovenlip extra mee. Andere kant van je gezicht, hetzelfde. En ook weer onder je oogleden en je hele wang. En je slapen. En daar komt die. Je oogleden. Vergeet echt niet je oogleden. Een van de redenen waarom ze gaan hangen, is omdat wij zijn vergeten in te smeren. Dus helemaal je oogleden. En je voorhoofd. En helemaal tot aan de haargrens. En als laatste, je hals. Ik ben eigenlijk bijna helemaal ingesmeerd. Mijn hals, mijn gezicht, mijn oogleden, mijn haren. En vergeet ook je oren niet. Als je kort haar hebt of als je gewoon de zon ingaat en je hebt je haren vast, doe ook je oren. Want ook je oren kunnen gaan hangen. En dit moet je dus elke 2 uur doen, niet vergeten.